Een lekkere, vlugge hap. Het is een en al verleiding om te zinnen. En bewegen door volle minder. Allegaar oorzaken dat een grutpad van de meesten aan de zwiere kant is. Je bent te zwier dat de BMI, de Body Mass Index, boven de 24 is. Dat is het gewicht delen door de lengte in het kwadraat. En wat is jouw gewicht? Ja, dat gaan we natuurlijk net zeggen, hè? Ja, Oké, want ik wil eigenlijk jouw BMI uitrekenen, ja? Oh, nou, dat is 14 en de 14 te heug. Dat weet je al? Ja, dat wist ik al. Ja. Vind je dat erg? Nou ja, soms wel, maar net altijd. Er zijn eigenlijk heel veel ziektes die ook ontstaan kunnen door oergewicht. Waarvan we in eerste instantie dat misschien net eerst denken. Hè? Want zelfs bijvoorbeeld kanker had ook te maken met oergewicht. En wat is jouw gewicht? Nou, 73 kilo. Ik reken je jouw BMI uit en dat is 28,4. Ja. En dat is wel oergewicht. Wisten jou dat? Ja, dat weet ik wel. Maar daar doe ik ook wel wat aan. Zo'n 20,4 hoor. Ja, wat een heu, ja. Wat een heeg. Vind je dat slim? Nee. Nou, dat ik niet meer werk, dan is dat begin wat te groeien, hè? Ja, toch? En hij werkt zwaar genoeg? Nee hoor. Nee. De meesten met bijvoorbeeld suikerziekte, dat zijn vooral oudere meesten. Ze is maar echt de 64-plussers. Tegenwoordig zie ik toch steeds meer meesten die een stuk jonger binnen. En dan haak ik het echt wel hoe 20 jaar jonger. Je weet dat er misschien wel wat risico's om kleven als je wat zwier binnen. Jawel? Maar de meisje ook niet zwaar genoeg? Nee. Ik voel me wel gezond, dus... Ben niet heel dik binnen of zwier binnen, dat vind ik wel zwaargelijk. Dus je denkt er eigenlijk wel om aan je bent, je bent wel bewust. Ik ben wel mijn gezonde voeding en zo aan de gang. Ja, daar denk ik wel heel bewust om. Hoe is dit te keren alweer? Op jonge leeftijd eigenlijk beginnen met toch zoene voeding. Dat ouders ook leren van wat is normaal van mijn ben. Dus het voorbeeld begint ook bij de ouders eigenlijk. Hè?